is. En ook te bedanken als er een andere gast is. Dus als we dan zeggen, nou dit was zus en zo, dat we weer allemaal even klappen. Dus dat kunnen we even oefenen. Dan zeg ik, welkom allemaal bij IPNUP Live. En dan zeggen jullie, nou, volgens mij gaat dat dan best wel. Nou, volgens mij kan dat nog net een beetje harder. Dat kan net een beetje harder, maar ja. Dat nog net een beetje harder. Nou, doen we nog één keer opnieuw, allemaal. Welkom bij IPNUP Live. Nou, volgens mij gaan we zo beginnen. Dus ik wens jullie een hele fijne avond. Halve minuut nog. Ja, en mocht je nou nog achterin staan, kom dan vooral vooraan zitten. Daar is nog wel een beetje plek. Schuif hier nog een beetje aan. Jullie kunnen allemaal zitten. En anders kom ik ongetwijfeld met de microfoon nog even achterin. Ja, welkom allemaal bij IPNUP Live. We zijn begonnen. Mooie volle zaal. Leuk dat jullie er allemaal zijn. En mooi om zoveel nieuwe gezichten hier te zien. We hebben vanavond een hele bijzondere IPNUP Live in samenwerking met het Meetup Café. Een bijzondere samenwerking waar we trots op zijn. En de bedoeling is dat we nieuwkomers, statushouders en Friezen dichter bij elkaar brengen vanavond. Nou, daar werken we heel graag aan mee. Je merkt, ik spreek Nederlands. Dat kunnen wij natuurlijk ook hier bij IPNUP. Het is de bedoeling dat we elkaar zoveel mogelijk proberen te verstaan en te begrijpen vanavond. Nou, en dan is Nederlands voor de velen hier makkelijker dan Fries. En zelfs Nederlands zal al best wel ingewikkeld zijn. Dus mijn vraag is ook aan iedereen. We hebben best een aantal ambtenaren en hulpverleners hier vanavond. Keep it simple, keep it stupid. Want dan begrijpen zoveel mogelijk mensen waar het over gaat. Dat Meetup Café, daar hebben we nog een mooi filmpje van om het even te introduceren. Dus daar gaan we even naar kijken. Het gaat erom dat je met elkaar praat. Ik ben heel erg benieuwd en ik zou zeggen, veel plezier. Syrië voor de oorlog was helemaal anders. Misschien hebben jullie helemaal geen idee hoe ging het daar, hoe was het daar. Misschien kunnen jullie een ander beeld over Syrië krijgen. Een hele fijne avond en tot 5 april. Ja, mooie introductie waarbij we inderdaad het verzoek is aan elkaar om te proberen een ander beeld van elkaar te krijgen. Wat meer van elkaar te leren. Een stukje oranjekoek is natuurlijk dan ook altijd lekker om wat van elkaar te leren. En waar hebben we het dan vanavond over als het gaat in deze kennismaking? Nou, dan gaat het over werk. Hoe kunnen we nieuwkomers helpen aan werk? En ja, wat zijn de ervaringen? En ook natuurlijk successen. Welke werkgevers werken al met heel veel plezier en succes met nieuwkomers? En ja, kunnen we dat niet gewoon allemaal gaan doen? Om het onderwerp even te introduceren wil ik graag Salah en Stirgo naar het podium vragen, jongens. Hi.
Ga zitten. Ja, jullie zitten volgens mij allebei nog op school, hè? Aan het studeren, allebei nog. Ja. Maar daarnaast graag aan het werk. Ja, graag. Wat studeer je? Ik doe international business. En hoe lang ben je al in Leeuwarden? 2,5 jaar. Oké. En hoe lang ben je al op zoek naar werk? 6 maanden. En wat heb je geprobeerd om aan het werk te komen? Ja, de eerste poging was via Meetup Café. Toen werd werk aangeboden door Grand Café Z. Ja? Ik ben daar gesolliciteerd en toen werd ik niet aangenomen. Jammer. Ja. Maar toen dacht je, hup, op naar de volgende? Ja, Oké, en? ook allemaal afwijzingen. Oh, van afwijzingen. Ja. Jeetje. En heb je enig idee waarom? Misschien moet een speciale manier voor de cv, dat de cv opgebouwd wordt. Of bij de werkervaring, dat is belangrijk. Want bij alle afwijzingen e-mails stond dat ze liever mensen met werkervaring aannemen dan ik. Ja, maar je moet eerst een keer ergens aan de bak om werkervaring op te kunnen doen natuurlijk. Ja, Ja. precies. Je bent nu wel aan het werk, toch, Stigro? Ja, ik doe een bijbaantje bij FRL Post. En hoe bevalt dat? Ja, prima. Oké. Allemaal lieve collega's en goede werk. En Salah, hoe is dat voor jou? Hoe zijn jouw sollicitatieervaringen in Leeuwarden? Ja, toevallig heb ik, niet toevallig, maar via heb ik wel werk gekregen bij de HEMA. En het is al bijna een jaar, sinds afgelopen jaar in juni. En nu juni aankomen, dan is het bijna een jaar. Maar ik heb via werk gekregen aan de via begin met op café, dan Up. Dan via dit, door mij vlog heeft iemand van een organisatie van Den Haag Ja. wel gezien. En toevallig de werk samen met HEMA. Ja, jij hebt heel veel geluk gehad. Daar Ja. gaan we zo even naar kijken. Ja, ja. Maar hoe ben je daarbij terechtgekomen? Want toen je 1 keer bij dat meetup en bij Up zat, toen Ja. ging het eigenlijk lopen. Maar daarvoor, hoe was het daarvoor voor jou? Om, Nee, daarvoor was ik gewoon normaal. Gewoon school, huis. Maar, Oh ja. maar toen was ik ook minderjarig. Ik ben er zo uit. Nee, precies. Ja, maar toen had ik gewoon vocht en iemand mij begeleid. Oké. Maar toen ik eerste keer kwam, toen was ik 18. En nu is het 20, 2 jaar verder. Dus begeleiding is in ieder geval wel belangrijk. Natuurlijk. Dat zei jij ook als Ja, Stigro, hè? zeker, ja. Ja, oké. Nou, we hebben een heel mooi filmpje van jouw succesverhaal. Dat Ja, ja. gaan we even bekijken. Mooi. En de klokken stationen voor u. Boom, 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 boom. Bang, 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 bang. Boom, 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 boom. Wayo, daar ben ik weer. Dit zag je in mijn vorige vlog. Ja, ik ben Salah, ik kom uit Syrië. Ja. En wij hebben veel moeite om taal te leren. En ik heb wel de oplossingen wel gevonden. Wij willen graag eerst meer praktijk. En wij willen graag meer stageplicht, en minder theorie en meer praktijk. Volgens mij heeft de overheid er niet zoveel voor te doen. Wat je zegt lijkt me heel Ja, logisch. maar wij hebben echt weinig bijbaan in Leeuwarden of in Friesland om te vinden. Vert, werk aan de winkel. Als je nou even gewoon maandag even belt, of bellen we jou. Ja. En dan kom je even langs, dan ga ik even kijken wat we kunnen doen. Hallo mensen, vandaag mijn afspraak bij de burgemeester in deze locatie. En wij gaan zien wat gaat gebeuren. Hey Salah. Wat weet je? Goed met jou? Ja? Ja. Fijn dat je er bent. Mooi. Wil je een kopje koffie of water? Nee, hoef ik niks. Er is helemaal niks. Nou, dus moet je niks doen. Hey, dat was wel leuk eigenlijk. Mensen, wij hebben met de burgemeester wel gepraat en hij heeft wel mijn advies gehoord. En wij gaan zien wat hij gaat eventueel voor ons betekenen of voor ons wil doen. Dat gesprek is nu 1 maand geleden en ik heb nog niks van hun gehoord. Het is echt waardeloos. Maar er is ook goed nieuws. Hey, ik heb werk bij de HEMA.
Nou, wij kregen op een gegeven moment een mailtje vanuit het hoofdkantoor. Van bekijk de vlog van Salah even. Dat is best wel een grappig filmpje. En misschien is Salah ook wel een jongen die bij jullie kan komen werken. En toen zeiden wij inderdaad, nou, wat grappig, we nodigen hem uit voor een sollicitatiegesprek. En Salah is toen bij ons eigenlijk als magazijnmedewerker aan het werk gegaan. Ja, leuk. Mooi toch? Nu hoef ik maar alleen één ding te doen. Dat is een Fries leren, vriend. En daarom ga ik met mijn schakelklas in het Fries een liedje zingen. 1, 2. En de klokken zijn stationen voor u. Zij sturen thuis. Wachten. Zij sturen thuis. En de klokken zijn alleen voor u. De klokken die jongen, zij sturen thuis. Ja, fantastisch, Salah. Dat is wel... Maar goed, niet iedereen heeft het geluk dat hij via Rutte en de burgemeester Kronen aan een baantje komt. Ja, maar ja. Waar ik nog wel benieuwd naar ben, je kwam uit de Kamer en toen zei je... Nee, maar hij zei wij hebben iemand nodig qua adviseur, qua bouwlanders of qua nieuwkomers. Ja. En zo hij heeft beloofd en wij nemen contact binnen 2 weken met jou om met jou aan de slag te gaan. Ja. En het is al bijna een jaar. Oh. Niemand heeft contact opgenomen. Oei, nou meneer Kronen, dan weet u wat u te doen staat nu. Ja, maar ja. En wat was je advies eigenlijk aan de burgemeester? Wat kan de gemeente doen wat jou betreft? Ik zei dat het advies was gewoon de mensen wat nu studeert, de omborgering, even stoppen en laten hun aan het werk, snap je? Omdat via het werk leren meer dan in de klas. Of gewoon een paar uur per week leren helemaal niks van. Maar als iemand werkt 40 uur per week in een bedrijf bij een Nederlandse collega, dan leert ze sowieso meer dan normaal. Dus haal ze uit de inburgeringsklasse en zet ze lekker aan het werk. Juist, dat dan, is jouw advies. maar omdat, weet je, zo heeft de gemeente niet meer omdat uitkeer nodig aan uitmensen te delen. En zo wordt het land ook gebouwd qua de belastingdoel wordt geminderd. Maar ja, dat eigenlijk is niet, ga ik niet meer bemoeien. Maar dat was gewoon advies. En, maar ja, hij heeft wel gehoord en niks gedaan. Maar ja, hij is de burgemeester. Ervaringsdeskundigheid is natuurlijk altijd welkom. We gaan het zeker vanavond meenemen, de mening van Salah. En natuurlijk Stigro ook, als je nog denk vooral mee verder vanavond. Om nog verder het thema neer te zetten hebben we Bora Afrić uitgenodigd van het Kenniscentrum voor Integratie en Samenleving. En u kunt voor ons de kwestie en het probleem even voor Nederland neerzetten, hebben we begrepen. Ga uw gang. Nou, ik ga geen liedje in het Fries doen. Ik heb wel Goejoen Alighieri. Dat heb ik nog even geoefend. Goedenavond allemaal. Ja, de arbeidsparticipatie van de statushouders die loopt dus inderdaad achter ten opzichte van de Nederlandse beroepsbevolking. Zowel op de lange als ook op de korte termijn. Ik wil beginnen met een aantal cijfers te laten zien. Als we kijken naar de groep statushouders die in 2014 hier gekomen is, en dat waren er ongeveer 20.000 die een verblijfsvergunning hebben gekregen, is eigenlijk nu 2-3 jaar later, in 2017, zijn deze cijfers 11% aan het werk. Van die 11% is ook nog eens een keer 2/3 van die mensen er ook uitgestroomd naar een baan onder hun niveau. En kijken we ook nog naar de afgelopen 15 jaar, dan zie je dus dat ook de arbeidsparticipatie sterk achterloopt ten opzichte van die van de Nederlanders zonder migratieachtergrond. Er is nog best wel veel werk aan de winkel. Als we dan even kijken naar de aantal voorspellers, de complexiteit daarvan, dat betekent dus dat we ook op een aantal dingen kunnen letten. De demografische variabelen. Bijvoorbeeld, waar komen mensen vandaan? Geslacht is belangrijk, leeftijd is belangrijk. De geschiedenis van hoe lang hebben ze erover gedaan om in Nederland te komen. Hebben ze wel of niet trauma's opgelopen? Wat is de werkervaring van de mensen in het land van herkomst? Wat is de opleidingsniveau?
En op het moment dat ze hier zijn, hoe zijn ze daarin dus ook geholpen? Wat was eigenlijk de tijd en de kwaliteit die besteed is eigenlijk aan de begeleiding? En hoe is het gelukt, of is het überhaupt gelukt om een sociaal netwerk op te bouwen? Hebben ze vrienden en familie die hun kunnen helpen? Er zijn dus allerlei verschillende factoren die dus daarvan invloed zijn. En al die oorzaken en gevolgen hebben dus ook zowel op het individu als ook op de samenleving gevolgen. Nou, het is ook een wederkerige relatie. Dus je ziet ook dat als mensen de schulden hebben, dat ze dus ook dan daardoor wat makkelijk in de armoede komen. En van armoede weten we ook van, nou, dan wordt het ook wel lastiger om weer werk te vinden. Dat kan ook van invloed zijn op je geestelijke, fysieke gezondheid. En je raakt al heel snel in een isolement als je inderdaad geen werk hebt. Maar de samenleving, dat brengt dus ook allerlei kosten mee. De uitkeringen moeten betaald worden, allerlei medische kosten die er ook mee gaan spelen. Maar vooral ook dat er ook ontzettend veel talenten zijn. En dat lopen de werkgevers dus ook missen. Dus zowel de arbeidskrachten als ook de talenten. Ik ga inzoomen op een aantal werkzame factoren. Volgens mij zijn er 5 waar je dus wat meer op moet gaan letten. Ik begin eigenlijk met de taalvaardigheid. De taalvaardigheid, mag ik even de volgende sheet? Dank je. Er zijn een aantal, taal is eigenlijk de belangrijkste belemmering voor mensen om aan het werk te komen. En ja, ook al spreek je een beetje Engels, op een gegeven moment komt er een moment dat je toch ook weer Nederlands moet gaan spreken. En mensen nemen dus ook, er zijn een aantal obstakels. Je begint al met een achterstand qua taal. Je komt hier en je spreekt niemand en je hebt ook heel weinig netwerk die je verder kan helpen. Opleidingsniveau is dus ook verschillend. Op het moment dat ze hier zijn, is het dus ook, het belangrijkste tip is dat mensen zo snel mogelijk, het liefst nog via vrijwilligerswerk of werk, maar je hebt ook stageplekken, stageplaatsen, werkervaringsplekken. Op verschillende manieren kun je ze dus helpen om de taal spelenderwijs te leren. Aan de andere kant kun je dus ook kijken of er binnen de werkgeverssetting, dus ook gewoon tijdens je stage of je werkplek, dus ook taal aangeboden kan worden op de werkvloer. Dus de werkgever heeft hier ook een rol in. Het volgende is de opleidingsniveau. Nou, we weten dat hoe hoger je opleiding is, dus hoe hoger ook de kans dat je een baan hebt. Dus dat verhoogt zeker de kansen. Maar goed, we hebben wel te maken met een groep wat qua opleidingsniveau niet heel verschillend is, ten eerste. Maar ten tweede, mensen komen hier en ze hebben gewoon ook geen diploma mee kunnen nemen. Dus het is ook heel lastig om te laten zien van, wat heb ik gedaan. Daarnaast, dat werk wat je gedaan hebt of opleiding kan nog wel eens verschillen met datgene wat wij hier in Nederland willen. Dus de werkgevers vinden dat ook wel lastig om dat op waarde te schatten. Van wat je daar gedaan hebt, is hier misschien in Nederland net wat anders. Dus daar is het ook heel belangrijk om gelijk met die waardering van die diploma te beginnen. Ook opleidingen volgen, want zowel zeker als je jong bent, heb je dus nog kans op, als we het hebben over duurzame uitstroom straks, dan is het ook wel goed dat er een opleiding is. Maar je zou ook kunnen kijken naar plekken waar je de opleiding tijdens je werk nog een klein beetje kan aanscherpen. De opleiding is ook belangrijk, zeker met die werkervaring. Dus dat is eigenlijk, de werkgevers moeten daar ook voor openstaan. En dat is ook dus een rol voor de bemiddelaars en voor de klantmanagers om daarmee te helpen. De sociaal netwerk, heel veel internationale en nationale studies laten zien dat het hebben van een netwerk bevordert eigenlijk je arbeidsparticipatie. Namelijk je vergroot je kansen om via ergens aan het werk te komen. Nou, de mensen die gevlucht zijn, die moeten helemaal van nul beginnen. Dus die hebben nog helemaal geen netwerk. Dus daar begint het al. Hoe bouw je dat netwerk op? Daarnaast is het ook voor de werkgevers ook wel belangrijk dat er van de maatjesprojecten ontstaan. Hoe kun je dus ook je vrienden en je familie inzetten om voor jou ook eventueel via andere kanalen werk te vinden. Die maatjes die kunnen je ook helpen om je wegwijs te maken hier in Nederland. Van hoe werkt het nou hier? Als je hier een baan of solliciteert, dan werkt dat op een bepaalde manier. Welke waarden en normen hebben we hier? Zo'n extra buurman of buurvrouw eigenlijk die jou verder kan helpen. De maatjesprojecten die kunnen je ook helpen als specifiek in een branche. Als je in een specifieke branche gewerkt hebt in je eigen land van herkomst en je komt hier, dan is het ook wel handig om een maatje te hebben die ook in diezelfde branche werkt. En dat die dan via die kanalen wat makkelijker aan mensen aan de baan geholpen worden.
Verder hebben we gezondheid, financiële problematiek. Ja, je start eigenlijk al gelijk al met financiële problemen. Je hebt al een schuld op het moment dat je hier komt. Schulden die deels zijn gemaakt doordat je een lening krijgt om hier in te burgeren, maar ook deels omdat je bijvoorbeeld hebt geld moeten lenen om überhaupt hier te komen. Er is hier ook een wederkerige relatie, dat mensen dus ook een aantal traumatische ervaringen hebben opgedaan. Dus de gezondheid komt eigenlijk ook, daar is een relatie met die vlucht vaak. Dus wat je hier ook zou kunnen doen, is vooral de erkenning eigenlijk, maar ook de vroegsignalering dat het er gewoon is, dat het speelt. En dat kan ook dat je kunt faciliteren, organiseer gewoon een aantal organisaties uit, de huisartsen, de verpleegwijk, de sociale wijkteams, vluchtelingenwerk, eigenlijk meerdere organisaties, zodat je dus ook met elkaar kan kijken van wat is ons allemaal, ieder zijn eigen aandeel om een stukje zorg uit de handen te nemen om de mensen verder te helpen. Die gezondheid is ook van belang als je dus ook richting preventie, vroegsignalering wil gaan. Dus dat je dus ook een aantal voorlichtingsavonden organiseert. Specifiek met thema's als hoe ga ik om met stress, opvoedingsproblematiek die er is. Allerlei verschillende onderwerpen waar je met elkaar kan, in ieder geval een stukje voorlichting kan geven, maar ook op tijd erbij kan zijn op het moment dat er iets gesignaleerd wordt. Nou, dan heb ik nog de werkgevers. Hè. De goede relatie met de werkgever is ook natuurlijk heel belangrijk. Ook hier zie je een aantal obstakels. Vaak toch wel een beetje de vraag van de werkgevers van wat kunnen zij nou extra voor mij doen? Een beetje argwaan, vooroordelen die er zijn, onbekendheid ook met de doelgroep, de land van herkomst. Dus daar moet je dus ook tijd en aandacht voor besteden in die goede relatie met de werkgever, om die dus ook gewoon goed voor te lichten, zodat de verwachting van management eigenlijk aan beide partijen goed in beeld wordt gebracht. Maar ook om bijvoorbeeld te zeggen van dit is wat wij hier onder werk verstaan en het persoonlijk contact gewoon organiseren. Dus hier moet je gewoon een aantal van die meet and greet of andere bijeenkomsten organiseren waar gewoon face-to-face de werkgever en statushouder elkaar kunnen spreken en daar dus ook vertrouwen kunnen winnen om toch te laten zien dat je bepaalde kwaliteiten hebt. Dat is dus ook inzetten dus meer op die kwaliteiten van die mensen, want iedereen heeft bepaalde kwaliteiten. Nou, als we kijken naar de gemeente, we hebben ook wat gemeentes gevraagd van wat is nou volgens jullie nou ook nog heel belangrijk als aanvulling wat ik net gezegd heb. En dan zie je dat persoonlijk contact eigenlijk, de relatie opbouwen, dus dat je met elkaar, dat je elkaar kent, dat je elkaar vertrouwt, dat gewoon heel erg belangrijk is. En er zijn heel veel gemeentes die werken met van die dedicated klantmanagers, echt specifieke klantmanagers die veel over statushouders weten. Vaak ook een wat lagere caseload hebben, dus minder mensen hoeven te begeleiden en daardoor dus ook meer tijd kunnen besteden aan de statushouders. Dus dat vertrouwen, dat is gewoon heel belangrijk. De samenwerking, je hebt al gezien dat er heel veel verschillende partijen een rol spelen, maar binnen de gemeente zelf heb je dus ook te maken met verschillende afdelingen. Nou, het bevordert dan ook de interne samenwerking en zeker ook die samenwerking met externe. Dan moet je denken aan taalaanbieders, aan onderwijs, aan vluchtelingenwerk, aan welzijnwerk. Nou, die samenwerking is ook belangrijk en met name dus ook voor het derde punt met de werkgevers. Want de werkgevers, daar kun je ook als gemeente daar een rol in spelen door bijvoorbeeld afspraken te maken of proefplaatsingen noemen ze dat van mensen kunnen bij jou werken met behoud van een uitkering de eerste paar maanden. En dat geeft dus ook de werkgever wat meer zekerheid, dat hij niet gelijk aan kosten zit. En daardoor vergroot je misschien de kans dat mensen wat werkervaring kunnen opdoen. Conclusie, het is dus inderdaad een hele complexe situatie waar dus heel veel wederkerigheid in zit, verschillende factoren die van invloed zijn en het helpt, dus dat moet je in de oplossingen moet je dus ook in die verschillende dingen zoeken. Alleen maar focussen op één individueel aanpak, dat gaat niet helpen, dus je moet hier echt meerdere dingen met elkaar verbinden en zoveel mogelijk dus integreren op verschillende fronten eigenlijk tegelijkertijd aan de slag gaan. Dat was het, denk ik. Nee, Afrits, heel erg bedankt voor uw powercollege over dit onderwerp. Dank je wel.
als we kijken naar de Friese situatie, dan hebben we hier sinds de vluchtelingencrisis van 2015 zo'n 4000 statushouders bijgekregen, waarvan nog geen 1% aan het werk is gebleken uit onderzoek van de Leeuwardenkrant van vorig jaar. Ja, dan is er nog ruimte voor verbetering, om het zacht uit te drukken. Wat is nou uw gouden tip? Waar moeten wij hier in Friesland als eerste mee aan de slag? De gouden tip. Nou ja, kijk, er is, wat ik net zei, het is een hele complexe situatie, omdat je het op meerdere dingen tegelijkertijd kan inzetten. Ik denk dat werkervaring plekken eigenlijk creëren, dat eigenlijk het beste werkt. Dus een combinatie van het, ze noemen het wel duale trajecten, een combinatie dus van werk en op het werk ook de taal leren. En het liefst nog zoveel mogelijk in de vaktaal. En wat denk ik ook wel belangrijk is, toch die werkgever daar dus nog meer in investeren. Dat die dus meer openstaan om ook tijdens de inburgering eigenlijk wat ruimte te bieden aan de mensen om ook de taal te leren. Eigenlijk hetzelfde advies wat Salah ook al zei, hè? Ja. Uit die klas en aan het werk. En daar... Maar het is ook 3 dagen per week of 9 uur compleet. Alleen per week qua taalles. Maar ja, dat helpt niet. Alles maken wij 4 dagen. 3 dagen school en dagen praktijk zoals mbo. Dan helpt wel. Maar ja, het is wel een misverstand tussen DIO en de gemeente en weet ik wat de school nog. Het moet nog op andere manier worden behandeld. En het is alle 3 jaar of 4 jaar. Toen waren wij hier gekomen, op hetzelfde manier. Die mensen doen gewoon 600 uur, daarna blijven op uitkering. Maar ja. Je bedoelt, die inburgering is in die tijd dat jij hier bent niet veranderd? Niks. Terwijl het niet werkt zoals het nu is? Ja, het werkt niet. Nee, dus we moeten veranderen. 10.000 euro per persoon, de max aan 10.000 euro wordt verdwijnt in de lucht. En ja, dat is het eigenlijk. Aan de mensen van alle scholen, wat wordt een bord gedraaid. Ze weten dat, maar ja, ze kunnen niks doen. Dat is gewoon de regels van DIO. Zo moet gedraaid. Maar ja, 10.000 euro wordt kwijt op elke persoon. Tel maar een paar duizend euro, dan ben je tegen een miljard. Dan kunnen we beter met elkaar even op vakantie gaan. Natuurlijk, ja. Ik ben benieuwd naar hoe andere mensen in de zaal daarover denken. Marianne is er ook. We zijn benieuwd naar jullie mening. Wie wil hier wat over zeggen? Die mag even zijn hand opsteken. Is er iemand die hier... Daar achterin? Hallo, wat is uw naam? Trijnie Groeneveld. En wat wilt u hierover kwijt? Nou, ik vind het een heel mooi verhaal wat die meneer vertelt. En zo zou het ook het mooiste zijn zoals het gebeurt. Maar ik heb wel kennissen in de Syrische gemeenschap, dus de Syrische vluchtelingen. En die solliciteren zich helemaal het lab Lazarus, gaan overal heen, komen nergens aan de bak, spreken uitstekend Nederlands. En het is hier in Friesland gewoon bijna niet mogelijk om ergens binnen te komen. Dat is heel, heel moeilijk. En dat vind ik heel erg. En waar denkt u dat dat aan ligt? Want ze spreken perfect Nederlands, ze solliciteren zich helemaal de pleuris. Ja. Maar waar ligt dat dan aan? Ik denk ook dat het een stukje is van dat ze de mensen niet kennen. Ze weten helemaal niet wat ze kunnen. En er wordt wel een gesprek aangegaan, maar ze luisteren helemaal niet goed. Ik ken iemand vrij goed en die heeft een vrij hoge manageropleiding. Die komt nergens, maar ook nergens aan de bak. Hij doet heel veel vrijwilligerswerk, zet zich heel erg in voor de gemeenschap, maar hij komt nergens aan de bak. En dat vind ik zo verschrikkelijk erg, want hij wil gewoon heel graag. Vat ik het goed samen als u zegt onbekend maakt onbemind? Ja, precies. Dus eigenlijk moeten we bruggen gaan slaan. Ja. Dat zien wij ook landelijk hoor. Daarom zijn er dus die ontmoetingsmomenten eigenlijk heel belangrijk. Je kunt dat eigenlijk redelijk makkelijk organiseren. Nodig gewoon een aantal ondernemers, grotere bedrijven uit. En laat ze dan gewoon vooral met elkaar kennis maken. En dat helpt. Dat doen ze hier ook met het Meetup Café. Hij zit in het bestuur van het Meetup Café. Ja. Hij gaat hier altijd heen. Hij doet van alles voor de gemeente. Hij heeft stage gelopen op het gemeentehuis. Mocht hij niet blijven, want hij verstond geen Fries. Nou, dan vraag ik je toch af. Terwijl ze mensen nodig hebben, dat zeggen ze ook tegen hem, van wij hebben mensen nodig die hier werken. Hij beviel uitstekend toen hij stage liep. Maar toen kwam het. Want toen moest het een baan worden, zeg maar. Ja, dat kan niet, want je kan geen Fries.
Nou, sorry hoor, maar hij kon er wel zitten met zijn stage. Zat gewoon achter de balie. Ging supergoed. Maar als je dan eigenlijk aan een baan toe is, dan kan hij wel weer opdonderen. Mag ik heel even Alex hierop laten reageren? Marianne, Alex de Smet, je bent nog niet aan de beurt. Maar ik kan me voorstellen dat je als medewerker van de gemeente die dit soort stageplekken regelt, hier even wat over wilt zeggen. Ja, nou, dit verhaal dat ken ik persoonlijk niet. Ik kan me ook niet voorstellen dat het in de gemeente Leeuwarden, wat toch niet heel erg hardcore Fries is, dat het daar gebeurt dat iemand wordt afgewezen omdat hij geen Fries spreekt. Het verstaan is wel handig, maar ook dat is niet eens verplicht. Ik spreek zelf nauwelijks Fries. Ik versta het wel goed, maar dat werkt in Leeuwarden. Maar het is wel een triest verhaal om te horen dat het zo moeilijk is om bij werkgevers binnen te komen. Ja. We praten daar straks even over verder. Ik wil toch nog wel even horen van mensen over wie het gaat. Want wij hebben het er nu over. Zijn er hier mensen die nu aan het werk zijn of op zoek naar werk zijn en die zeggen van ik herken dit heel erg? Jij herkent het heel erg? Ja, taalfactor. Jij hebt de microfoon zelf vast. Taalfactor vind ik niet belangrijk, want ik ken mensen die in het zuiden wonen en die helemaal geen Nederlands kunnen spreken. JOF is een stichting Jong en Ondernemend Friesland. Dat is onder andere de organisator van Meetup Café. En wat JOF doet is eigenlijk jongeren uit allerlei geledingen van de maatschappij, maar veelal nieuwkomers, stimuleren op het gebied van ondernemerschap. En dat doen jullie dus met behulp van een foodtruck ook. Die zien wij daar. Yes, dat is onze grote trots, de foodtruck. Dat is een van de projecten van JOF. Er waren een heleboel jongeren die zeiden we willen iets met eten doen. Eigenlijk iedere cultuur heeft wel zijn eigen gerecht. En ze zeiden we moeten een foodtruck hebben. Nou ja, toen zijn er werkgroepen opgericht en is uiteindelijk aan het einde van de rit is er een prachtige foodtruck uit de grond gestampt. En ik ben de koning van de falafel. De falafelkoning staat naast me. Maar ik heb nog andere uitdrukkingen. Wij zijn niet de beste, wij zijn niet de enige, maar wij zijn de beste op deze stad. Jullie hebben ook het Meetup diner een keer georganiseerd. Kun je daar wat meer over vertellen? Ja, zeker. Ja, we zijn dus begonnen met de foodtruck. Inderdaad, met ons paradepaardje de falafel, de traditionele falafel. Hebben we allerlei festivals gedraaid. Supergoed gegaan. Maar er waren een heleboel jongeren die meer wilden met eten. Toen hebben we de cateringtak opgericht. En zijn we veel in Neushoorn, maar ook daarbuiten cateringopdrachten gaan doen. En om die tak wat te kunnen professionaliseren, wat te kunnen uitproberen, hebben we ook Meetup Eetcafé georganiseerd. We hebben nu 1 keer een pilot gehad. Ja, en dat gaat zeker een vervolg krijgen. Superleuk. Ik heb nog wel even 1 vraag. Waar kunnen we die foodtruck komende tijd nog zien? Op de festivals in de buurt. Ik zou zeggen, hou de Facebook van Stichting JOF in de gaten. Volgens mij is het al zo'n beetje rond dat we net zoals vorig jaar weer op Welcome to the Village staan. Ik hoop niet dat ik mijn mond daarbij voorbij praat, maar sowieso... Nou, en anders is het bij deze bevestigd. Ja, dan geven we er bij deze een klap op. Nou, superleuk. Dankjewel dat jullie hier wilden zijn. Ik pak zo nog even een hapje. Een heel hard applaus voor deze mensen. En dan gaan wij terug naar Amarins. Lekker was hij, hè? Ja, echt hij goed, is heel lekker. Heel lekker eten. We gaan praten met mensen die bezig zijn om de nieuwkomers, de statushouders, aan een baan te helpen. En niet alleen statushouders, jullie helpen iedereen met een uitkering of een afstand tot de arbeidsmarkt aan het werk. Een lekkere, gezellige, volle bank. We hebben Alex Tersmette en Karin van de Molen van de gemeente Leeuwarden en Linda Rinsma en Margot van der Meij van Pastiel. Een applaus, hartelijk welkom. Ja, Alex, hoe ziet nou eigenlijk jouw werkdag er ongeveer uit? Mijn werkdag? Ja. Nou, dat begint met meestal heel veel mails checken. Heel veel gesprekken met statushouders. In Leeuwarden zijn dat ook heel veel jonge Eritrese mensen. Dat bestaat uit heel veel overleggen over hoe gaan we nu deze mensen aan het werk helpen. Heel veel gesprekken met andere partijen die bezig zijn met de ondersteuning van statushouders. Ik probeer werkgevers te porren om toch vooral mensen aan te nemen voor taalstages. Dat is wel een grote uitdaging, begrepen we hier ook uit de zaal. Ja?
Ja, en waarom is dat zo lastig? Waarom is dat zo lastig? Nou, wat hiervoor ook al werd gezegd, is dat onbekend maakt onbemind. Dus werkgevers willen wel graag helpen, maar missen vaak de kennis om mensen echt goed te begeleiden. Ook de tijd ontbreekt. En bij een taalstage is het eerste doel ook om mee te lopen met de werkgever, stapjes te maken op de arbeidsmarkt en vooral ook om de taal meer te oefenen. Dus zou er naast de begeleiding van statushouders ook intensievere begeleiding van werkgevers moeten zijn? Karin, jij knikt. Misschien kun je de microfoon... Ja, lukt dit? Ja, klopt. Dat is wel een aandachtspunt waar we ook mee aan de slag willen. Volgens mij is het goed om werkgevers op de hoogte te stellen van al het talent wat er is. We werken ook nauw samen met Friesland College, Friese Poort. Daar zitten mensen in opleidingen die echt mooie dingen kunnen. We zijn ook echt wel aan het zoeken, hoe kunnen we die werkgevers betrekken bij deze mensen een mooie plek geven. Dat is wel een uitdaging en lastig. We hebben het er ook nog even over gehad. Wat is dan ook daarnaast nog lastig? Is dat de taal vaak lastig is bij deze mensen. Maar ook onze systemen, onze regeltjes in de Nederlandse samenleving zijn best complex. Als we het hebben over werk. Maar hoe ingewikkeld het ook is. Als je nou kijkt naar die cijfers. Hè? Bijna 4000 statushouders. En minder dan 1% die aan het werk is. Dan zitten jullie hier met z'n vieren. Dan zou je zeggen, wat gaat hier? Er gaat hier iets heel erg mis. Dat is niet helemaal waar, want dat werd eerder ook al wel gezegd. In Leeuwarden hebben we veel jonge statushouders, waarbij we ons ook heel erg richten op haal alsjeblieft een diploma. Want met dat diploma kom je echt verder in de Nederlandse samenleving. Dus daar ligt voor die doelgroep wel met name ons zwaartepunt. Oké, dus dan is het niet zozeer aan een baan helpen, maar wel aan een diploma, opleiding helpen. Een diploma. Maar goed, daarnaast is een bijbaantje natuurlijk interessant. Ja. Dus daar zijn we wel druk mee bezig. En ik hoorde Salah nog iets zeggen met die 10.000 euro's die verdampt. Zijn jullie degene die met dat geld lopen te strooien wat loopt te verdampen? Nee, dat is DUO. Dat is de inburgeringsregeling van het ministerie. Ja. Dat is belegd bij DUO. En dat is een vrij complex materie. Ja, maar jij zei net ook al even, we zitten in dit land met een hoop regeltjes. Ja. Loopt het daar veel op stuk, Alex? Ja, vaak wel. Dat valt voor taalstages nog wel mee. Maar als het gaat om een betaalde baan te vinden, is vaak een probleem. Voor veel werk is bijvoorbeeld een VCA nodig. VCA? Ja, een veiligheidscertificaat. Dus iemand moet al het nodige weten van veiligheid en moet daar een cursus voor volgen en moet die cursus gaan halen. En dan pas kan iemand bij een werkgever aan het werk. Maar je hebt toch voor lang niet alle baantjes een veiligheidscertificaat nodig? Niet alle baantjes, nee, maar wel steeds meer. Zoals? Ja. Bijvoorbeeld in de bouw, productiewerk. Juist het werk waar scholing nog niet zo heel belangrijk voor is. Waar ze wel zomaar aan de slag kunnen, precies, dus zonder scholing. Zouden kunnen. Ja. Alleen is vaak dat VCA-diploma is weer een belemmering. Oké. Ja. Dus dan zitten we weer met het land met de regeltjes. Ja, Linda en Margaret van... nee, precies. Ja. Van Pastiel. Waarin verschilt jullie werk van dat van de gemeente? Nou, op zich verschilt het niet heel erg. Alleen wij voeren in opdracht van de gemeente Waardhoeken en Harlingen de reïntegratietrajecten voor mensen met de bijstandsuitkeringen uit. En Linda en ik doen dan specifiek de nieuwkomende statushouders. En verder lopen we tegen dezelfde dingen aan. Dus het verschilt niet heel veel. Nee, en waar zit volgens jou de grootste crux? Waar gaat het mis? Ja, of Linda? Ik heb nu nog niet echt de ervaring dat het misgaat. Wij zijn vorig jaar, eind april, begin mei, samen begonnen met statushouders. Ja. Omdat de dienst toch ook wel wilde, de mensen zijn nog bezig met de inburgering. Hoe mooi is het dat ze alvast een taalstage kunnen doen? Kijk alvast mee. Hè, waar wordt iemand ook gelukkig van? Oké, dus wat gaat er goed? Vertel dat dan. Dat is veel. Ja, dat is ook heel, dat is leuk. Ja. Nou ja, ten eerste is het super leuk om met die doelgroep te werken. Het is echt de verrijking van ons leven eigenlijk. Oh, mooi. Met andere Waar culturen. zit hem dat in? Nou ja, andere culturen. Wij begeleiden voornamelijk mensen uit Syrië en Eritrea. Nou ja, we hebben echt al... Ik ben wel 5 kilo aangekomen misschien de laatste tijd. Ja, weet je, overal waar je komt krijg je eten, gezelligheid. Ja, heerlijk. Ze zijn je dankbaar. Ach,
Ja. Je hoeft ze niet zo te activeren. Je moet ze gewoon wegwijs maken. En ze willen wel aan het werk dus, hè? Om even een ander mogelijk vooroordeel weg te nemen. Ja, ze willen lekker aan het werk. Aan het werk, ergens bij horen. Ergens trots op zijn. Ze hebben al genoeg ellende meegemaakt. Ja, dat is toch ook wat je hier echt hoort, hè, in de zaal. Mensen zijn heel blij als ze aan het werk kunnen. Ja. Wat kunnen wij dan nu doen? Wat kunnen jullie in eerste instantie doen om daar iets aan bij te dragen? Om dat percentage van die minder dan 1%, om dat een beetje omhoog te krikken? Nou, de mensen wij hebben al een aantal plaatsingen, fulltime uitstromingen. Maar dat zijn ook mensen die al klaar zijn met de inburgering. Ik denk eigenlijk gewoon je werk doen met je hart, met je gevoel en persoonlijke aandacht. En ja, die vertrouwensband opbouwen en met ze meekijken. Wat zijn de mogelijkheden? En werkgevers, veel werkgevers benaderen en duidelijk maken welke talenten zij binnen kunnen halen in hun bedrijven. Maar ook stap voor stap, ook dat heeft tijd nodig. Ja. Karin, jij knikt? Ja, heel herkenbaar, maar ik vind, je vraagt het nu aan ons als gemeente, maar volgens mij is het veel breder. En geldt het voor de hele samenleving. Wat kunnen we met elkaar doen? En dat is volgens mij nieuwsgierig zijn, de deur openzetten. We zijn met z'n allen verantwoordelijk voor integratie en dat geldt niet alleen voor de nieuwkomers, maar ook voor ons. Want als wij niks gaan doen, gebeurt er echt niks. Dus volgens mij een oproep niet alleen aan de gemeente, maar aan de hele gemeenschap. Zet de deur open en wees nieuwsgierig naar elkaar. Stel je open voor deze mensen en voor elkaar. Ja. Fantastisch, wat een mooie les. Dankjewel, dankjewel allemaal. Marianne. Yes, ik heb hier een heel mooi verhaal van iemand die bij Pastiel ook een cursus heeft gevolgd, begreep ik. Wat is jouw naam? Okay. Ik hou mezelf even vast. Mijn naam is Belletje. Ik woon in Heerenveen. Ja, en ik ga die cursus van Pastiel. Dat helpt mij heel erg goed. Omdat ik ga naar werk zoeken. In de titel ook, wie ben ik, wat kan ik, wat wil ik. Zo, in de 3 vragen, ik antwoord alles. Op die moment, ik ben zelfstandig. Ik heb werk, fulltime werk, 5 dagen. Zo, ik heb eigen inkomen. Mag ik vragen wat voor werk je doet? Ik werk bij Patavus, nieuwe fiets maken. En ik hoorde dat jij ook nog iets anders met fietsen hebt. Ja, ik fietsen 2 keer 11 stedentocht, 1 keer 11 meertocht. Nu ook, ik bestellen die kaartje voor 11 stedentocht 10 juni. Ja, 10 juni. Dus jij werkt nu bij Batavus en jij fietst de Elfstedentocht. Ja. En jij bent dus echt supergoed geïntegreerd. Dan heb jij vast een tip voor iemand die nu zit te kijken en die denkt, verdorie, dat wil ik ook. Dat is niet alleen mijn werk. Ik heb andere werk ook, vrij werk. Voor die Eritrean mensen, nieuwe Eritrean mensen. Groep tolk als rolmodel. Groep tolk als rolmodel. Ik help heel veel mensen bij vluchtelingenwerk jaren en bijna heel die Noord-Nederland. Dus jij geeft tips aan heel Noord-Nederland over hoe mensen aan werk kunnen komen? Ja, bijvoorbeeld als je mensen willen naar werk gaan, ik wil graag die mensen helpen. Vroeger was een man, ik gezien bij die Meetup Café. Hij gaat mij naar die, naar Heerenveen, bij die uitzendbureau. Ik help ook die man. Als je andere mensen ook willen helpen, komt naar mij. Altijd, ik wil graag mensen helpen. En hoe kunnen mensen jou bereiken? Als mensen hulp van jou willen hebben? Ja, bijvoorbeeld bij mijn telefoon of bij Facebook. Laten we dit maar niet doen, maar via je Facebook? Ja, ik heb mijn Facebook. Vroeger was ik vertellen de mensen ook mijn telefoon bij die Meetup Café Heer. Ja, nou, als jullie dus nog hulp nodig hebben, je kan hier zijn telefoonnummer vragen. Wij gaan verder met Amarint. Dankjewel. Ik ben zo benieuwd. Als dit nou een echte fietser is en iemand die helemaal geïntegreerd is, ben ik zo benieuwd. Heeft u nou de afsluitdijk ook nog afgefietst nu het nog kon van de week? Nog een keer? Of je de afsluitdijk nog hebt gefietst voordat hij dicht ging? Ja, afsluitdijk.
Nee. Toch nog niet helemaal geïntegreerd. Oh, sorry, daar mag ik misschien niet om lachen. We hebben een dijk van Friesland naar Noord-Holland. Ja, heb je toch gedaan? Ja, soms naar Den Helder. Ja, Den Helder, Ja, Afsluitdijk, ja. van Bommelis, Groningen, bijna hele Friesland. Ah, fantastisch. Goed gedaan, man. Ja, ik wilde jullie nog even heel erg bedanken. En heel veel succes met jullie werk. Want voordat we aan het werk gaan, gaan we inburgeren. En daar staan de nieuwe gasten al voor klaar. Dus als ik jullie mag vragen om plaats te maken. En misschien dat als we er straks aan toe komen, dat we jullie nog even wat extra vragen kunnen stellen bij gesprekken in de zaal. Bedankt en succes. Hoi. Ja, je mag even klappen voor de nieuwe gasten. Magdalena Nicolai en Vera Schuurmans. Hi. Ja, jullie werken bij de Friese Poort en het Friesland College. En jullie zijn bezig met het stukje voorafgaand aan het werk, de inburgering. En nou ja, jullie hebben al wat kritiek over je heen gekregen. Magdalena, wil je daarop reageren, op die kritiek? Nou, voor een deel ben ik het wel eens met die kritiek. Want wij merken dat zelf in de klassen ook. Wij zien ook dat mensen gaan 10 uur per week naar school. Ze moeten eigenlijk ook aan het werk daarnaast. Maar dat is gewoon heel moeilijk om te regelen. We proberen het wel. We proberen taalstages te regelen. We proberen taalmaatjes te regelen. Dat proberen we ook binnen de school te doen door contact te leggen met de opleidingen sociaal-cultureel werk. Daar hebben we een maatjesproject mee waarbij we ze koppelen. Wat is een maatjesproject? Nou, we hebben de opleiding Sociaal-Cultureel Werk natuurlijk in huis. Dat is een mbo-opleiding. Daar hebben we met een aantal klassen speeddates georganiseerd met onze cursisten. En daar hebben ze een maatje voor een 20 weken uitgekregen, met wie ze dan elke week een uur praten, Nederlands oefenen, naast de lessen. Okay. Nou, dat is natuurlijk prachtig. Ja. Misschien inderdaad, Vera, moeten we eerst even terug naar dat inburgeringsonderwijs. Hoe ziet dat er ongeveer uit voor al deze mensen hier die dat niet hebben gevolgd? Nou, de mensen die hier naar Nederland komen, die moeten inburgeren. Dat kan op verschillende manieren. Wel op een zo hoog mogelijk niveau proberen we de mensen te laten inburgeren. Dus dan kom je op school met een intake en dan moet je een test maken om te kijken van waar ga jij instappen, in welk niveau. Ja. En dan proberen we te kijken. Zo hoog mogelijk bedoel je wat bij de mensen past. Dus als ze in het land van herkomst een universitaire opleiding hebben gehad, dan wil je dat proberen dat ze hier ook op een hoog niveau instromen. Ja, precies. Ja. En dat ze ook op een zo hoog mogelijk niveau uitstromen. Ja. Dus daar gaan we heel goed naar kijken. Er zijn verschillende groepen voor. Dat proberen we echt om zo hoog mogelijk uit te stromen. Want daarmee vergroot je ook de kans op werk en integratie. Dus dat is heel belangrijk. En je leest ook van die mopperartikelen in de krant dat heel veel mensen na al die jaren nog steeds niet succesvol het diploma hebben. Wat er de tijd die er is om dan de taal te leren en aan al die eisen te voldoen. Wat kunnen jullie daaraan veranderen? Nou, wat ik hier vanavond al heb gehoord, en daar zijn we ook heel druk mee bezig bij het Friesland College, om naast de school ook een taalstage te organiseren of te regelen. En het liefst samen met de cursist. Zoals u net van Doha hebt gehoord. Die heeft een e-mail gestuurd met behulp van een docent. Ja. Om te kijken met de cursist, wat heb jij nodig? Wat Belet ook al zei. Je moet van jezelf weten, wie ben ik? Wat wil ik? Wat kan ik bieden? En dat je op die manier iets zoekt wat bij de cursist past. En daar kan een docent uitstekend bij helpen. En ik vind taal heel erg belangrijk. Maar dan in combinatie met een taalstage of met werk. En dat we op school ook kunnen aansluiten bij wat ze in de taalstage of bij het werk, wat ze daar leren. Wat ze nodig hebben. Dat we dat op school mee bezig gaan. En zien jullie nou ook dat als mensen een succesvolle stage ergens hebben gelopen, dat ze dan mogen blijven bij zo'n werkgever? Ja, dat komt wel voor. Maar wat meer voorkomt is dat ze verschillende taalstages gaan doen, ook qua oriëntatie. Dus dan blijft het niet bij één taalstage. Ik denk dat het juist heel belangrijk is om bij verschillende taalstages te kijken. Ook om voor jezelf te ontdekken, wat wil ik nou eigenlijk? Wat vind ik belangrijk? En bij elke taalstage leer je weer wat anders.
En als jullie nou op zoek gaan, Magdalena, naar die bedrijven, plekken waar mensen zo'n taalstage kunnen lopen, ja, dan hoor je toch ook van mensen uit de zaal dat het misschien een werkgever te veel tijd kost. Kun je daar een tegenargument tegen zetten? Ja, nou, aan de ene kant kost het tijd, maar het levert natuurlijk ook wel wat op. Want mensen die leren die brengen wat in het bedrijf, kennis maken met andere culturen. Het gaat twee kanten op. En het is ook een stukje iets terugdoen voor mensen die hier komen als vluchteling. En nog even terug naar die opmerking van Salah, dat verdampen van al dat geld. Ja, nou, wat vind je daarvan? Wij proberen daar zo goed mogelijk les voor te geven. Ja. Dat is natuurlijk logisch. En we proberen daar alles uit te halen wat erin zit. En het is inderdaad dat ze €10.000 hebben. En voor sommigen is dat genoeg. Die staatsexamen doen, is dat genoeg. Mensen die in hun eigen land heel weinig onderwijs hebben gehad, daar is het dan niet genoeg voor. En dat is jammer dat het een vaststaand bedrag is. Okay. Het zou eigenlijk moeten zijn dat je zegt, wat heeft iemand echt nodig? Ja. Nou, de ene heeft 2 jaar, 3 jaar nodig in combinatie met heel veel stage. Een andere heeft minder stage nodig of is mogelijk. Want die hebben kinderen, trauma's te verwerken. Dus er moet veel meer gekeken worden naar wat is nodig. In plaats van alleen maar vast te houden aan de regels die er nu zijn. En dat is wel jammer. Die flexibiliteit is er nu op dit moment nog niet. Nee, oké, meer flexibel. Maar die komt er wel aan. Wat zou jij graag willen veranderen? Nou, wat je net mee eindigde, het gaat veranderen. De regels in 2020 die gaan veranderen. Dan is de lening die is niet meer van toepassing. En dan komt het geld bij de gemeentes te liggen. Aha. En ik hoop, dat is dan de gouden tip, dat wij samen met het onderwijs en alle organisaties die ook hier zijn, dat je samen naast de statushouder gaat staan en gaat kijken wie ben jij en wat wil jij. En dat je samen gaat kijken wat is goed voor jou en waar wil jij stage lopen. Ja. En dat je dan het onderwijs daar ook op aanpast. Helemaal dat die statushouder centraal komt te staan. En is het niet veel te duur en veel te ingewikkeld en veel te omvangrijk om dat per persoon allemaal te gaan veranderen? Jij schudt nee? Nee, ik denk het niet. Ik denk dat het dat uiteindelijk wel weer oplevert. Ja. Als je jongeren van 20, 25, 30 jaar dan moeten we wel anders. Dat kunt geven, waardoor ze dan vervolgens 30, 40 jaar aan het werk kunnen. Ja. Nou, dan denk ik dat een enorm voordeel oplevert. Ja, fantastisch. Goed nieuws. Oké, Marianne, jij bent bij Cor Weidenaar. Yes, daar sta ik, Cor Weidema. Ik sta naast de opleidingsmanager van Friese Poort. En zij zeggen maatwerk. Ja, dat is heel leuk. Maar er is eerst iets, de entreeopleiding, begreep ik? Ja, binnen het mbo heb je een entreeopleiding. Mbo kent niveau 1, 2, 3 en 4. En niveau 1 opleidingen worden entreeopleidingen genoemd. Daar komen studenten in die eigenlijk nog geen diploma hebben gehaald in het VMBO. Het is een drempeloze opleiding en een opstapje naar de niveau 2, 3 of 4 opleidingen. Dus voordat je dat beroep kan leren, moet je daar eerst doorheen. Maar dat geldt dus ook voor nieuwkomers, neem ik aan. Ja, het grootste deel van de leerlingen die wij dus hebben in de entreeopleidingen zijn nieuwkomers. Ze hebben een aantal jaren les gehad bij de ISK-opleidingen, waarbij ze heel veel aan taal hebben. Wat is de ISK? Internationale schakelklas. Bij de inburgering hebben we het vaak over volwassenen, oudere leerlingen, oudere studenten. En bij de ISK gaan de leerlingen naartoe die de taal moeten gaan leren, de nieuwkomers die anders naar het voortgezet onderwijs zouden gaan. Het is een vorm van het voortgezet onderwijs. Zijn ze daar op een bepaalde leeftijd, dan komen ze in de entreeopleiding. In die entreeopleiding proberen we ook maatwerk te maken. Entreeopleiding is eigenlijk een opleiding waarbij wij leerlingen, studenten schoolrijp proberen te maken voor de rest van het mbo. Vaak niveau 2, maar we hebben ook goede leerlingen erbij die een hoger leermogelijkheden hebben, beter kunnen leren. En die gaan naar niveau 3, naar niveau 4. Afgelopen jaar zelfs iemand naar een schakeljaar van het hbo. Maar de problematiek die men meeneemt is vaak eerst de taal leren. En wat doen jullie daar allemaal aan? Want ze krijgen taallessen bij de inburgering ook. Maar doen jullie daar in die entreeopleiding ook nog iets aan? Ja, daar doen we uiteraard iets aan. Een belangrijk onderdeel wat wij doen is de Nederlandse taal in de opleiding. Maar we koppelen dat ook aan bijvoorbeeld een stuk beroepsleren, vakleer. We koppelen dat aan een aantal dagen in de week stage lopen. Zodat ze ook het jargon een beetje, de taal van het vak leren? Ja.
De leerlingen die bij ons in een entreeopleiding zitten, doen 2 dagen in de week eigenlijk een soort stamgroepdagen, waarbij je Nederlands leert, burgerschap leert, rekenen leert, ICT. Ze doen 2 dagen stage en 1 dag echt gericht op het beroep wat ze willen gaan doen. Dus er gaan een aantal leerlingen naar de metaalafdeling leren lassen. Er gaan een aantal leerlingen naar logistiek toe, waar ze in een warehouse, magazijnen dingen leren. Zo doen ze allemaal verschillende richtingen. En dat is een opstap naar een keuze maken in het mbo om verder te gaan, om je beroep verder te gaan leren. Oké, nou, dankjewel voor je toelichting. Applaus voor Cor. En ook voor de dames op de bank natuurlijk een applaus. En dan gaan wij weer naar Armin. Bedankt. Allee, kom applaus. Jongens, hop.
شو هالحلاوة يلا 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 شو هالحلاوة يلا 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 شو هالحلاوة يلا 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 وشو هالحلاوة الاشواق وانت ضامني مشتاق لحظة تبعد عني والله بحس سنين يلا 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 شو هالحلاوة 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 Amin, heel erg bedankt. Echt een gezellig stukje muziek, man. Je kunt wel op pad met de Friese troubadours. Dat wordt gezellig. Lekker eten erbij. Komt helemaal goed. We gaan ze straks nog een keer luisteren. Ondertussen is aangeschoven Ahmed Al-Hassan. Welkom. Dankjewel. Om even te beginnen bij waar we net waren gebleven. Hoe was jouw inburgering? Hoe heb jij dat ervaren hier? Mijn inburgering ging wel zeg maar een stukje soepel. Wij hebben aan het begin in de AZC heb ik een soort vrijwilliger taallessen via een vrijwilligers die daar taallessen doet. Welke AZC zat je? Dat was in Winterswijk aan de Duitse grenzen. Ja? En daarna ben ik in Zaltbommel voor een huis, in aanmerking voor een huis gekomen. En daarna heb ik daar een taallessen in Den Bosch en in Utrecht gevolgd. Maar dit lukt allemaal binnen 4 tot 5 maanden was ik klaar met het hoogste, staatsexamen 2. Zo. Dus dat ging wel heel snel. Ja. Ja. Maar hoe kan het dat het bij jou zo snel is gegaan? Ik weet het niet. Ik hoor ook af en toe dat sommige mensen een soort taalknopje misschien hebben of iets dergelijks. Maar ik had ook vanaf dag 1 het gevoel dat het ook te lang gaat duren. Want het is, de taalleren is eigenlijk het eerste stukje. Daarna moet je nog heel veel andere dingen, trajecten lopen, et cetera, om aan de baan te komen. Dus je probeert ook die periode allemaal zo kort mogelijk te houden. Maar jij bent ook gewoon misschien wel heel erg pinter, slim. Misschien, dat zou ik zelf niet zeggen dan. Maar, want jij bent aan het werk nu als arts in het MCL? Ja, klopt. Ja. Sinds 2 jaar. Ja. En was je ook al arts in het land waar je vandaan komt? Ja, ik was in Syrië arts. Daar heb ik ongeveer 2 jaar gewerkt. En daarna in Libië voor een 1,5 jaar ook gewerkt. En daarna hier naartoe, naar Nederland gekomen. En nu werk ik ook weer, kan ik ook, bedoel ik, mijn beroep ook hier uitoefenen. Wat je vaak hoort is dat als mensen een opleiding hebben uit het land van herkomst, dat die diploma's hier niet meer geldig zijn. Hoe ging dat bij jou? Ja, jij moet sowieso als arts, je moet een soort assessment traject voor buitenlandse gediplomeerde artsen. Iedereen die buiten de Europese Unie zijn diploma heeft gehad, die moet dan een assessment traject doorlopen. Dit is een heel intensief traject. Dit is 2 grote gedeelten. Eén gedeelte is medisch taalgericht en de andere is medisch inhoudelijk gericht. En daarna, als je dan laat zien dat je een vergelijkbaar niveau met Nederlandse artsen, dan mag je aan de slag. Als dat niet het geval, dan moet je nog een soort aanvullende traject lopen. Dat duurt soms 1 tot 2 jaar, maar dat hoefde bij mij niet. Ik mocht dus meteen aan de slag. Je doet een soort proefexamen om te kijken of je op hetzelfde niveau geschoold bent als de artsen hier. Ja. En hoe lang heeft het dan geduurd voordat je hier aan het werk komt? Nadat ik klaar met de taal, want je moet eerst staatsexamen 2 halen en daarna lukt het allemaal binnen 1 jaar volgens mij. Ja, dat was allemaal in 2016. Ja.
En ja, dat is inderdaad wel een applausje waard, hè? Ja, Jeetje, Nina. Ja. En heb jij het gevoel dat je het zelf hebt moeten doen? Of ben je goed begeleid ook in Nederland? Door de inburgeringsmensen, door de mensen met ik moet AZC? zeggen dat ik bijvoorbeeld voor de eerste dag dat ik op de gemeente, op sociale dienst Rivierenland in Zaltbommel, ja, de medewerker heeft mij uitgelegd dat hier heel veel regels en dat soort dingen, maar deze mevrouw, dezelfde mevrouw, heeft mij 3-4 maanden later gezien met iemand anders. Toen was ik aan het tolken. Toen zei ze, nou Ahmed, je mag alles zelf beslissen, alles zelfstandig doen. Dus als ik begeleiding heb, die heb ik altijd gekregen. Maar, als je begeleiding nodig had, kreeg je? Ja, dat kreeg ik altijd. Of via de Vluchtelingenwerk Nederland. Maar wij hadden ook een hele goed en zorgzame sociale dienst daar in Zaltbommel. Dus dat is ook... En had jij het gevoel toen je aan de slag ging als arts dat mensen open stonden voor jou? Dat je gewoon werd geaccepteerd? Zeker. Iedereen eigenlijk. Als het om in het gehele organisatie, Medisch Centrum Leeuwarden is een groot ziekenhuis. De procedure ging allemaal heel soepel, de aanstelling. Maar daarna, toen ik ook begon, was het ook voor mij moeilijk. Want het is andere taal, ander systeem, heel veel met computer, ingewikkeld soms EPD-systeem. Huh? Maar als ik vragen heb, dan was iedereen bereid om mij te helpen. Want iedereen weet dat ik uit Syrië kom en dat is dus dat ik niet zoveel ervaring heb. En dat was eigenlijk ook een luxe, dat ik ook voor hele kleine vragen bij anderen terecht kan komen. Dus eigenlijk herken jij niet wat hier wordt gezegd? Dat we hier in het noorden een beetje bang zijn misschien voor mensen van andere culturen? Dat gevoel heb ik zelf niet. Ik weet het niet. Iedereen mag ook zijn ervaringen overbrengen. Tuurlijk. Maar dat gevoel had ik zelf niet. Maar ook, jij werkt in het ziekenhuis. Je hebt contact met mensen ook die meestal hoger opgeleide. En de andere mensen zijn jouw patiënten. Dus ja, dit is eigenlijk, dan is het relatie meer een arts-patiëntrelatie. En niet meer bijvoorbeeld Syrië-Nederlands of iets dergelijks. Jij hoort af en toe heel succesverhalen, maar je hoort ook soms die mensen die een beetje teleurgesteld. Dus dat zie je ook overal in de hele wereld. Dat is niet hier alleen in Friesland of zo. Nee. Dat denk ik niet zo. Wat is jouw gouden tip voor statushouders hier die graag aan het werk willen? Nou, eigenlijk het belangrijkste dat het de taal goed onder de knie krijgen. Maakt niet uit hoe bijvoorbeeld ik moest toen of niet ik moest. Ik heb toen bijvoorbeeld in het verzorgingshuis gewerkt als gast hier in de bibliotheek. Dit zijn allemaal niet dingen die ik graag zou willen doen, maar dat was allemaal om mijn taal te verbeteren. Dus wij moeten ook bescheiden zijn. We komen in een nieuw land, dus wij moeten het best doen om de taal eerst onder de knie. Daarna gaat het wel volgens mij makkelijk. Want als mensen zien dat je in 2 jaar bijvoorbeeld het Nederlands goed spreekt, dan zou iedereen geloven dat jij wel verder kan. Ja. Dus de taal is heel belangrijk. Het belangrijkste, ja, ja, zeker. Heel erg bedankt. Bedankt voor je verhaal. Ja, applaus. Graag gedaan. Nou, wat een mooi bruggetje naar poëzie en taal. Ja, maar we gaan nog even niet naar de poëzie. Kun jij dichten, Kevin? Nee, mijn maatje Daniel wel. Die is heel goed in dichten. Alleen in Tigrinya. Maar dat gaan we misschien naar Fries vertalen. Nou, ik sta in elk geval naast Kevin de Groot en naast Islam Ritchie. Ik begin even bij Kevin. Wat doe jij precies? Nou, ik wil eigenlijk wel mee beginnen dat ik Daniel heb ontmoet. Dat is 1,5 jaar geleden. Ik zag heel veel Eritreërs in de stad. Ik besloot me bij Welzo voor het Maatjesproject aan te melden. En sindsdien is eigenlijk mijn hele wereld open gegaan. Ik was ook nog zoeken in wat wil ik nou, wat voor werk wil ik doen. En zodoende ben ik met nieuwkomers in aanraking gekomen. En tot nu toe is het een geweldige ervaring. En zodoende ben ik dus ook daar werk in gaan vinden. Ik heb een project gedaan om mensen te helpen werk te vinden of een opleiding te vinden. Hier zitten een paar mensen toevallig. Dus jij hebt er je werk van gemaakt, om het even samen te vatten, om andere mensen aan het werk te helpen. Ja, dat heb je goed samengevat. Ja. En hoe doe je dat dan? Door in goede netwerken te zitten. Dus wat we ook altijd tegen de nieuwkomers zeggen, iedereen zegt dat netwerken. Dat hoorde ik hier net inderdaad ook. Dat is heel belangrijk. En ook van ons als burgers, Karin zei het net ook al, als gemeenschap, zet onze burgerkracht in. Wij hebben een netwerk. Doe je werkgeverspet even af of zet hem op. Help iemand om werk te vinden of help me gewoon om vrienden te vinden.
Ja, want een goed netwerk is het halve werk, zeg maar. Maar hoe, want zet je werkgeverspet af en dat is allemaal best wel, nou ja, hoe noem je dat? Dat is taal. Hoe doe je dat dan in de praktijk? Nou, we gaan dus nu een project starten om ondernemerschap aan te leren bij nieuwkomers. Dus ondernemerschap is je eigen bedrijf beginnen. Mocht je een leuk idee hebben, dan kun je bij ons komen en dan helpen we je daarbij. We zijn met 5 andere landen bezig om te kijken hoe kunnen we dat het best bij nieuwkomers gaan doen. Want het bestaat nog niet heel erg goed een theorie voor. Dus samen met de nieuwkomers gaan we ook bedenken hoe gaan we dat nou precies doen. Maar ik wil niet al te lang praten. Eigenlijk, islam heeft een heel mooi verhaal over zijn eigen onderneming. Dus liever de vloer aan hem. Dan gaan wij naar Islam. Islam, jij hebt een eigen onderneming. Kun je daar iets over vertellen? Hoe ben je daarmee begonnen? Ja, ik heb 2 jaar geleden naar Friesland gekomen. Ik heb geprobeerd om werk te vinden. Ik heb zelf een bachelor in economy en accountancy. Ik heb goed gebouwd mijn nieuwe netwerk hier in Nederland, want ik geloof dat jouw goede leven en goede toekomst komt uit jouw goede netwerk. En toen heb ik hier gekomen. Niemand kent mij. En heb ik na een paar maanden gevonden, toen ik bij de taalschool nog was, een stage als boekhouder in een bedrijf. En heb ik daar geprobeerd. Dat was een beetje moeilijk, want de taal, dat heb ik geleerd op school. Dat was een beetje basic taal om met mensen te praten. En ja, en daar had ik moeite en ook regels die komen naast de rekeningen, want boekhouding is niet alleen rekeningen. En heb ik geprobeerd om naar de universiteit met mijn studie door te gaan, maar dat voor mijn situatie was een beetje moeilijk met een vrouw, 2 kinderen en ook dat kost veel geld voor een nieuw inkomen. En na 1, 2, 3 stages, dat heb ik gelopen en heb ik veel vrijwilligerswerk gedaan en bij festivals en ook bij een project die bekend maakt bij mij. Ik ga naar scholen met mijn collega's en wij proberen daar een goede voorbeeld van vluchtelingen te geven. En dit is ook een beetje antiracisme project, waar misschien die studenten die komen uit andere landen kunnen niet goed contact met hun vrienden op school of collega's. En daar wij komen hier om meer te vertellen over onze cultuur en wat doen wij als hebben wij naar Nederland gekomen. Ik probeer altijd sociaal te zijn en als iemand vraagt mij voor vrijwilligerswerk, ik ga direct, ik probeer altijd om te gaan. En iemand heeft mij gevraagd om naar een festival te komen, want hij heeft geproefd onze eten en hij vindt het veel lekker. En hij zegt, jij hebt ook ervaring, ongeveer 12 jaar in restaurants in mijn land, Syrië. En administraties van restaurants. En hier heb ik geprobeerd, waarom niet? Ja, als Nederlandse mensen vinden onze eten. Wij moeten ook dat delen. Want meestal mensen weten over Syrië alleen slechte nieuws. Die mensen doden en vluchtelingen en oorlogen. Maar zij weten niet over positieve dingen die komen uit ons land. En hier heb ik gegaan, dat was 21 september 2018. Een festival of activiteit die smakelijk Franeker. Heb ik daar gegaan, misschien kan ik jou een foto van die festival laten zien. Ja. Terwijl jij hem opzoekt, wil ik eigenlijk van jou weten, want dat is eigenlijk de vraag die ik al de hele tijd wil stellen. Ja. Jij hebt dus heel veel gedaan om werk te zoeken en te vinden en te doen. En uiteindelijk heb jij gewoon besloten, weet je wat, als het mij niet lukt om het te vinden, dan ga ik zelf wel wat doen. Ja, dat klopt. Maar dat was ook een deel waar heb ik veel geleerd en mijn netwerk opgebouwd. En die ook sommige festivals, waar heb ik vroeger gewerkt. Nu ik kom bij hen om mijn eten te verkopen. En als heb ik dat vrijwilligerswerk niet gedaan, dan mensen weten niet wie ben ik en wat doe ik.
Dus jij zegt eigenlijk als tip, ga vrijwilligerswerk doen. Ja. Zorg dat je daardoor dat netwerk opbouwt. En als je dan een goed idee hebt voor een eigen bedrijfje bijvoorbeeld... dat je dan door dat netwerk aan de slag komt. Ja, natuurlijk. En ook heb ik veel geleerd en heb ik veel informaties gekregen. En die informaties hebben mij geholpen om door te gaan met mijn business. Ik vind het positief en niet alleen positief, maar ook belangrijk om sociaal te zijn en workshops en vrijwilligerswerk te doen. Dan kun je die nieuwe wereld ontmoeten. Nou, dat vind ik een hele mooie afronder. Dankjewel Islam, dankjewel Kevin ook. Jij wil nog één ding toevoegen? Ik wou graag nog één ding toevoegen. Net wat ook werd gezegd over dat Nederlanders misschien bang zijn voor andere culturen. Ik heb hier net in deze mooie mixingpot van cultuur iemand uit Oeganda ontmoet. En die zei ook inderdaad, ik krijg een beetje van Nederlanders het idee dat ze het wat eng vinden om met mij te praten. Maar voor mijzelf is dat niet zo. En ik zou ook aan alle andere Nederlanders willen vragen, stap eens een keer op iemand af als hij niet gelijk op jou afstapt. Want voor hun kan het net wat moeilijker zijn dat het voor ons is. Yes, heel mooi. Dankjewel. Oh, jij wil nog heel graag even de foto laten zien. Laat jij nog even de foto zien. Hebben we die camera, mag je me laten zien. Okay, want die foto was de eerste stap om een nieuwe deur te openen en ondernemer te worden. En dat was een mooie stap en de eerste stap waar kon ik mijn nieuwe toekomst vinden. Dit is echt een hele waardevolle herinnering voor jou. Geniet er nog even van. Dan gaan wij toch echt naar de overkant, want daar staat onze dichter, Luan Buleshkai. Klopt, jij zegt het goed. Buleshkai, ja. Dichter, spoken word artist, geboren in Amsterdam, ook Albanese roots. Geeft ook workshops en heeft ook workshops gegeven in AZC's. En zijn vader die kwam in 1980 uit Kosovo. Ja, klopt. En daar ga jij een gedicht over voordragen. Ja, klopt. Give it up voor Luan. Mijn vader was een Rolling Stone. Maar hij kon de Temptations niet weerstaan en achtervolgde zijn droom. Hij was de king of the world, hij verliet nooit zijn troon. Met staf en mantel maakte hij het te bont. Mijn papa spande nee, ik draag een kroon. En blauw bloed is het enige wat ik kreeg, Luan. Hollanders noemden mij Lu, want ik was een prins en gaf ze een koekje van eigen deeg. Ik groeide op tussen maffiapraktijken en straattheorieën. Albanese criminelen, Joegoslavische dieven, gewelddadige types, al vanaf mijn geboortedag. Stadsdeel de baarsjes, hij was bewapend en altijd op oorlogspad. Spreekt na 40 jaar nog steeds geen goed Nederlands, maar ik weet hoe hoog hij mijn woorden schat. Nu zie ik pas hoe gestoord het was. Hij gaf geld uit als water, want die centen bleven toch stromen. Vervolgens lachte hij ons vierkant uit, omdat wij amper konden rondkomen. Hij was blind voor kritiek, hij voelde niets, al was het in braille. Hij zei me, Luan, jij hebt een hart van goud, jij komt op de eerste plaats. Maar juist hij was de keerzijde van de medaille. En ik, een grote bek in de klas, vooral handarbeid was puur klagen. Al die kinderen lachten me uit en staarden het hele uur naar me. Ik had 2 linkerhanden. Ik kon geen eens een spijker in de muur slaan. Ik sloeg altijd de plank mis, omdat ze me nooit met een vaderfiguur zagen. Ik had van die kwaadaardige dromen. Ik kwam me tekort aan slaap niet te boven. De tandenvee was bang om in mijn kamer te komen. En Klaas vaak strooide geen zand, want hij schrok van die haat in mijn ogen. Ik probeerde hem te vinden in een tekening om mij enigszins te binden. Maar als ik vroeg om liefde, ging hij in de verdediging. Ik was nog steeds te min, tel dat bij elkaar op en ik werd het kind van de rekening. Altijd klaar voor het gevecht, schouders recht en kop op. Dit is mentale topsport, hoe ik nog met het verleden worstel en tegen jouw verwachtingen opboks. Wij delen dezelfde chromosomen, maar ik weet niet wie hij is. Ook al is hij in zijn element, hij ontvlucht zijn atomen. Ik ken nog steeds niet de formules van zijn moleculen, dus hoe kan ik ooit tot de kern komen?
De chemistry is weg. De chemistry is weg. De chemistry is weg. Hij had zoveel kritiek op haar en toonde nimmer nog spijt. En mij vertellen dat ik zwak was. Ik was een kind, ik was 5. Ik zag hem 4 keer per jaar en vond er 3 keer niks in die tijd. En dacht toen, oh, nu dist hij mij, maar hij heeft niks om het lijf. Maar dit zijn nu mijn woorden en mijn kogels, ik schiet scherp. Ze zeggen, hoe heeft Luan het kunnen redden, want hij is niet sterk. Nou, door mijn artistieke vleugels te spreiden met kunst en vliegwerk. Ik heb mijn rust gevonden. Ik drink thee met Jezus en Mohammed en wij filosoferen met Boeddha. En heel af en toe doe ik soms een dua. Uit respect voor onze cultuur. Babi unte dua shum. Walimineer dit per je wijsheid en ervaring, je empirisch vermogen. Het universum zien door jouw wereldse ogen. En op je oude dag zeg je, Luan, de nacht is jong. Laten we nog 1 keer naar de sterren kijken. Dan verder kijken met de verderkijker die verder reikt. Ik zie je staren naar boven, je telt al onze levensjaren. Dit moment zal ik voor eeuwig bewaren. Eindelijk geef je me waarde. Papa, jij beheert de kosmos. En beweeg nu tussen hemel en aarde. Dank jullie wel. Luan Bouleskai, heel erg bedankt. Mooi lang applaus en terecht. Prachtige woorden, dankjewel. Dankjewel. Ondertussen wil ik uitnodigen, we hebben het al veel over jullie gehad, de werkgevers. Kom lekker zitten. Mustafa Boetsabar en Martin Haak. Ja, applaus. Van harte welkom. Ga zitten, heren. Liggen microfoons voor jullie klaar? Ja, Mustafa, ik sprak je net al even. Kun je nog even vertellen, want het schijnt nogal ingewikkeld te zijn hè, om die nieuwkomers binnen te halen. Want het kost heel veel tijd en gedoe. Waarom ben je eraan begonnen? Nou, dat begon hier bij het Meetup Café. Ik was uitgenodigd door Jeroen. Wie is Jeroen? Die lange jongen daar, met duimpje omhoog. En waarom nodigt hij mensen uit voor Meetup Cafés? Marianne, wil je heel even bij Jeroen kijken? Ren naar Jeroen. Ja. Hi. Hi. Hey. Waarom ik mensen uitnodig voor Meetup Cafés? Nou, volgens mij was het ook mede met de rest van de teamleden van Meetup Café. Maar wij nodigen mensen daaruit om organisaties, bedrijven om in contact te komen met nieuwkomers. Okay. En zoals we al eerder erover hadden, was van misschien is het lastig, maar als wij die mensen gewoon een plek bieden om die mensen met elkaar te verbinden. Ja, wie weet wat er allemaal kan gebeuren. En Mustafa was daar een van die mensen. Schot in de roos, want het bevalt. Was in eerste instantie ook gewoon spannend. Ja. Want eigenlijk zou mijn collega hier naartoe, die avond. Ik heb gewoon het verhaal gedaan van de filosofie die wij binnen het Z-gebouw beheren. En uitvoeren. En blijkbaar sprak dat tot een aantal mensen aan. En wat is die filosofie dan? Als jij wil en je kan dat woorden geven, dan kunnen wij kijken of we plek kunnen maken. Oké. Heel idealistisch voor gewoon een toko die moet draaien en waar omzet gemaakt moet worden. En... Ja, maar daar houden we ook wel rekening mee. Oh. Maar binnen alle ruimte die we hebben en kunnen maken, maken wij ruimte. En volgens mij, Selma Wiet was volgens mij ook de eerste. Oké. Ja. En naar mijn idee gaat dat gewoon goed. Ja. Nou, fantastisch. Martin Haak is hier ook van carrosseriebedrijf Visser. En we hebben daar een heel mooi filmpje over hoe nieuwkomers bij jullie aan het werk zijn. Gaan we even naar kijken. Mooi. Het is super mooi dat we even bij jou op de werkvloer mogen kijken. Kun je misschien ons vertellen ook hoe je hier terecht bent gekomen? Nou, ik heb een paar jaar vrijwilligerswerk gedaan. Ja. En toen ben ik in contact gekomen met Dirk van de gemeente. De gemeente Leeuwarden? Leeuwarden. En die heeft mij dan contact gebracht met Visser. Dat zie ik als een kans eigenlijk om even aan de slag te kunnen. Heb je met beide handen aangepakt? Ja, ik heb ze allemaal beide handen aangepakt. Dus van vrijwilligerswerk met een gesprek in de gemeente met Visser nu hier echt een echte baan. Super mooi. Nou, gefeliciteerd met je baan tot nu toe en heel veel succes in de toekomst. Nou, hartstikke bedankt.
Hey, goedemorgen Khalil. Goedemorgen, welkom bij Vissen. Dankjewel. Ik ben net al even bij je collega geweest. Ja. En jij werkt hier ook sinds november. En wat doe je precies hier bij Vissen? Ik ben momenteel montage, kleine onderdelen of kitten. Ja? Zo, ik heb meer werk hier te doen. Dus als al die brandweerwagens hier zo meteen rondrijden, dan heb jij daarin gewerkt? Ja. Kun je ook vertellen hoe je aan die baan bent gekomen? Ik ben door vizier op werk naar hier gekomen. Ja? De gemeente heeft mij gestuurd. Ja? En Visser heeft mij echt een grote kans gegeven dat hier een baan bekam. En nu ben ik echt blij. Dat gaaf, je straalt er ook bij. Ja. Super. Nou, Ja. gefeliciteerd. Dank u wel. En heel veel succes. Dank u wel. Super mooi om vandaag bij Vissercarrosserie geweest te zijn en de verhalen van Lamine en Khalil gehoord te hebben. Wil jij nou ook echt een baan? En kun je niet wachten op de brief die je van de gemeente gaat krijgen, maar wil je nu al in actie komen? Stuur dan een mail naar ikwilwerk@leeuwarden.nl. Ja, mooi. En Lamine en Kahil, die we zagen, die werken nog steeds bij jullie? Ja, die werken nog steeds bij ons. Zoals je hoorde zijn ze in oktober, november begonnen, eigenlijk op een proef bij ons. En daarmee konden wij dus kijken of het een beetje klikte en of dat past, of dat werk bij hun past. En dat beviel goed. Dus daarna hebben ze een contract aangeboden en ze werken nog steeds bij ons. En waarom zijn jullie hiermee begonnen? Ja, eigenlijk toevallig. Hè? Dus we zijn ook daarover benaderd. We hebben 2 mensen. We hadden het vorig jaar ook behoorlijk druk. Nu hebben we dus, nog steeds goed werk. Maar we moesten een groot project afkrijgen. En daar zochten we eigenlijk mensen voor. Dus toen dit kwam, en omdat het een groot project was met ook repeterend werk, durfden we het ook eerder aan. Want het is best wel technisch werk wat je bij ons moet doen. En dus meestal hebben we echt wel mensen nodig die echt het vak kennen en daar hun eigen dingen, eigen initiatief in kunnen nemen. Maar dit was ook een groot project waar wat meer repeterend werk in zat. En dan kun je het makkelijker iemand uitleggen en doen. Dus dan, om die reden durfden we het aan. En kost het nou inderdaad veel tijd? Nou, in dit geval niet. Nee, dat viel eigenlijk reuze mee. Ze kunnen het goed doen. En de cultuurverschillen op het werk, is het met collega's, hoe loopt dat? Nou, kijk, we hebben veel meer mensen van oorspronkelijk andere afkomst. Dus het zijn niet alleen maar oer-Friesen bij ons. Ja. Ik zelf kom ook niet eens uit Friesland, dus je hoeft niet per se Fries te praten. Nee. En dus dat valt reuze mee. Okay. Ja, dat gaat hartstikke goed. En het is juist leuk. Dat merk je ook aan de mensen. Het is leuk om eens wat anders te horen. Van mensen van een andere cultuur. Eigenlijk willen jullie het wel aanraden aan werkgevers in Friesland om hier aan mee te doen? Ja, ik denk dat je het gewoon moet doen. Ik denk dat wij als werkgevers die ruimte niet kunnen bieden. Wordt het alleen nog maar lastiger. Want wij merken... Of tenminste, ik heb gemerkt dat bijvoorbeeld bij een hulpvraag bij de begeleiding van staatshouders en nieuwkomers binnen onze gebouw, die is er niet. Dus jij ziet het echt als een plicht? Nou ja, ik bedoel, als wij het als werkgevers niet doen, wie doet het dan wel? Ja, maar het levert ook wat op. Nou ja, want je moet het. Ik spreek even voor die werkgevers die staan er minder idealistisch in. Ja. Maar dan heb je ook nog steeds gewoon goede werknemers, toch? Als je ze aanneemt. Nou ja, ik denk dat het gewoon op den duur, als je naar de lange termijn kijkt, is het gewoon een investering in een ander mens. Ja. Om even terug te komen bij het verhaal van Salah en die andere Syrische jongen die hier zat. Ja. Kijk, wij zien het ook. Wat ik eerder al zei, we merken dat Syriërs zijn hoger opgeleid. En een taalbarrière is dan behoorlijk lastig, want je wil die jongens wel een kans geven. Maar als je op een gegeven moment een grens bereikt, is het lastig om ze die ruimte te geven. Vooral omdat je wil wel de begeleiding geven en je wil er wel energie en tijd in steken. Maar wat je zegt, je hebt ondertussen wel gewoon een onderneming te draaien. Ja. Dat moet niet ten koste gaan van de onderneming. Dus wij hebben bijvoorbeeld voornamelijk Eritreërs aan het werk. En dat bevalt heel goed. En wij zouden vanuit elk oogpunt ook gewoon ja willen zeggen tegen iedereen. Maar dat is niet altijd goed en al helemaal niet voor beide partijen. Dus ik vond jouw voorbeeld ook heel mooi. Jij bent arts, maar je hebt wel van alles gedaan om op die plek te kunnen komen. Dus ja, wat ik zeg, de ervaring leert dat als je het gewoon
aandurft. Ja. En je gaat er ook vanuit dat het een investering is. In niet alleen financieel, maar ook in een relatie en ook in een persoon en ook in een team. Ja, waarom zou je het dan niet doen? En een investering die in ieder geval wat jullie beiden betreft goed oplevert. Ja. Inderdaad. Het is niet alleen voor de mensen, maar ook voor ons als bedrijf is het gewoon een meerwaarde. Het is ook niet zo makkelijk om goede werknemers te vinden, hè? Ook onder de Nederlandse bevolking. Ja. Dus wij juichen dat heel erg toe. Mooi. Ja. Nou, fijn. Heel erg bedankt. Ik wil nog wel even, want hier stond, als je nou wilt werken bij de gemeente, kun je mailen naar ikwilwerken@leeuwarden.nl. Wat nou als er werkgevers zijn die zeggen, hier wil ik wel aan meewerken. Kunnen ze dan, ik wil werknemers uit Syrië en Eritrea uit leeuwarden.nl mailen? Alex, kan jij daar nog wat van zeggen? Ja, dat is een e-mailadres wat ik niet ken. Maar ze kunnen zeker mailen met de gemeente Leeuwarden. En dan zou ik aanraden info@leeuwarden.nl. Wij hebben een team accountmanagers die met werkgevers goed contact houden. En zij kunnen ze zeker verder helpen om ook mee te gaan zoeken naar goed personeel. Bedankt. Nou, we hebben een hele hoop geleerd volgens mij vanavond. Ja, en de rest van Friesland, waar moeten die naartoe? Waar moeten die naartoe mailen? Nou, mailen, dat weet ik eigenlijk niet zo goed. Kom maar mijn kaartje halen, zou ik zeggen, als je hier bent. En kijk even op de site van pastiel.nl. En daar staan wel contactgegevens. Nou, als we nou even kijken naar wat we allemaal hebben geleerd vanavond, dan is het volgens mij, stel je open allemaal. En zet allemaal een stapje harder misschien dan nu in de richting naar elkaar. Hè? Want er zijn zoveel partijen, dat zijn de statushouders, de werkgevers en de gemeenten die de inburgering verzorgen, die allemaal open moeten staan voor de ander. En mooie idealen en allemaal een stapje harder zetten om bij elkaar te komen. En dan moeten we het volgens mij gewoon gaan redden. Ik denk dat we daar vooral ook niet met z'n allen heel veel over moeten hebben. Maar ik denk vooral ook dat er echt iets moet gebeuren. Ja. En ik denk dat het van alle partijen uit moet gaan. En ik denk dat wij vanavond een heleboel gehoord hebben. En ook een heleboel verhalen gehoord hebben waarin het goed ging, maar ook waarin het niet goed ging. En goed is natuurlijk hartstikke leuk, samenvattend. Maar niet goed is heel belangrijk. En ik denk dat we daar vooral met z'n allen van moeten gaan leren. En mochten hier nou nog mensen in de zaal zitten die denken van, mijn situatie, dat gaat helemaal niet zo goed. Daar zitten ze, hè? En daar zitten mensen die je kunnen helpen. Loop er nu naartoe, maak er gebruik van. En ga na de uitzending het gesprek nog even met elkaar aan. Want daar is natuurlijk het Meetup Café uiteindelijk voor bedoeld. Ja, en een mooi compliment, jongens, voor het Meetup Café. Want wat zijn jullie goed bezig? Want veel van de verhalen die je hier hoort, die zijn toch hier begonnen. Waar mensen aan elkaar gekoppeld worden. En toch met elkaar in aanmerking zijn gekomen. En het gaat toch om die verbinding en die ontmoeting. Hartstikke goed, heel erg bedankt. Fijn dat jullie er waren allemaal. We gaan zo naar jullie luisteren, inderdaad. Ik wil nog heel even zeggen dat we volgende week natuurlijk weer een Open-up hebben. Dan hebben we een vrijheidscollege speciaal voor kinderen. Dan zitten we hier 's middags om 3 uur met kinderen van 9 tot 12 jaar en Duwertje Blok. En voor de mensen die gewoon 's avonds willen kijken, wordt het dan ook weer uitgezonden. Heel erg bedankt allemaal en zet hem op. En we gaan aan de bak met z'n allen hier in Friesland. Hupsakeetje. Amin. Woe! أريد أقول لك أني غافل عليك أريد أشرد بيك روح ما خليك تعال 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 نشبعك حب نشبعك تعال يا ابني قلبي المجال تعال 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 حب تعال نشبعك حب نشبعك دلال تعال يا ابن الحلال اسلك قلبي تعال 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 اريد اقول لك اني غافل عليك اريد اشري فيك روح ما خليك تعال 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 ويلي ويلي شلون انا وين بالغرام ويلي متخبر عليك تعال بحسن
جمع الدلال